hokkerfamilie leert het meest in kwarte tijd hoe zijn eigen Fries verliezen. Is dat misschien wel de familie in het blauw, de familie Pol? Hey! Of is dat de familie van der Vee? Hey! Dit is No Do. Ik ben nu onderwijs naar het Museum Martena in Friendship. Deze aflevering gaat dan ook over de Universiteit van Friendship. Tjoch, dit is het museum al. In het museum leren de families in 3 rondes en in een grote finale alles over de Friese geschiedenis. In de eerste ronde spelen de bandje in elkaar in een spannend spul. Mijn broek is helemaal vies! In de tweede ronde nemen de pakers en de beppers het chin waarop in de kennisquiz. En ho, stop, want ik zal er nou doekoe. En in ronde 3 bewijzen de ouders wat ze opstutsen ha. Er is bang dan, man. En in de grote finale gaat het allejaar om teamwork. Bel jongen, bel jongen! Ik heb echt geen idee waar we heen gaan. We gaan naar richting Friendship en Haas, maar verder van de rest dan laten we het maar over komen. Leuk dat je mooi dag on No Do. Dit spul gaat hoe welk team het meeste leren kan over de Friese kanon. Joet gaan we naar het Museum Martena in Friendship. En deze aflevering gaat dan ook over de Universiteit van Friendship. Maar voordat we de boeken ingaan, ried hij hem eerst bij het planetarium van de autodidact IJse IJzingadel. Maak je een foto van zijn hoes en win een Nodoku. En deze Nodoku is dan weer in te zetten in ronde 2 en verdubbelt de punten. Dus let goed op, succes en ontaast. Ik ben Hieke, ik ben 13 jaar Ja, let er maar niet meer op. en ik kom uit Lemmer. Mijn heid heet Romke en mijn beppe die woont in Arenboom en ik Betty. Nou, volgens mij zijn we alle 3 wel hartstikke fanatiek. Kom, hier, kom. We moesten het huis van IJse IJzinga. Die moet op een foto. Ja, maar we hebben het huis van IJs IJsing. Nou, dan maken we een goede museumetje. Ik ben Annette Bauma en ik ben kan met Tante Lutske. Lutke Pol. Mijn neem haar altijd Tante Luts. Dit is de Huisrussen bekend, dus... Is dit Tante Luts? Die beide huizen. En mijn paken heet Tseet. Welkom hier bij het Martenahoes, het museum hier in Friendship. Op het plak dat jij tijdens de Universiteit van Friendship stier, ik wel de Academie van Friesland neemt. In de 17e eeuw was het een heel wichtig internationaal centrum van de wetenschap en een van de wichtigste universiteiten van Nederland. Tijdens de outrit hierheen, Team Reert en Team Blauw, heb ik hier een fotoopdracht doen. Is het al je slagen? Jazeker. Nou, laten we even in de Sjen, familie van der Veen, naar de foto. Ja, dit is een goede foto. Hartstikke mooi. Dan naar de foto van Team Blauw, van de familie Pol. En ook die foto is goed slagen. En dus voor beide families een Nodoku. Des te eerste. Is dat nou een Nodoku? Doe maar denken, wat is dat, een Nodoku? Nou, dit is dus een Nodoku. Aan ze weer in te zetten in ronde 2. In de eerste ronde streden de bands in elkaar. In dit geval dus Annette, zijn het op Chin Hieke. En het gaat uiteindelijk om de tiert, waar de vlugste tiert del zit. Die wint 10 seconden vaardiel in de finale. Maar we moeten zelfs eerst weten waar er beginnen zal. Is dat Annette of is dat Hieke? Nou jongens, een druk op de knop, die zal dan beslissen. Let de meter maar in. Ja, nou. Een druk jochen om 2. En dat betekent, dat is to beginnen meest. Hieke, zie je die plak op? Die startplak aan de vakkant van het museum. En dan zorgen wij in de tussentijd eventjes hoe de Universiteit van Friendship er jet iets bij stiert. In Friendship had eeuwenlang een universiteit. Oprichten door het gewest Friesland zelfs. Na Leiden wie dit de tweede universiteit van de Nederlanden. In de 17e en de 18e eeuw wie het een van de belangrijkste instellingen in Friesland. De universiteit wie een internationaal centrum van wetenschap, maar wie ook voor de rest van de provincie van belang. Door de universiteit kon kennis en inzichten van wetenschappers trooien worden aan de meesten. De Friendshipper Universiteit had vooral in de 17e eeuw een bloeitijd maken. Daarna ging het stadig al minder met het instituut. In 1811 was de universiteit sluiten. Nog een skofke mochten ze in Friendship teruggaan als universitaire vooropleiding, maar in 1843 ging de deur definitief op slot. En
als het goed is, kan Hieke mij nou jaren. Hieke, doosjes? Ja, ik jij hem. Hartstikke mooi. Nou, doosjes is dus aan de vakkant van het museum. En achter die is het bordes. En op het bordes daar zit een amer en er zit ook een binder. Nou was het heel mooi, de stoepen heel nog keer mooi. En dan komt er een tekst te vast. En die tekst, dat is die volgende opdracht. Oké. Hieke, een heel soort succes. 3, 2, 1 en start. Kom op, Hieke. Doe. Goed zo. Oeh, dat is echt smarrig. Ja, ik zie al wat letters. We staan maar meteen erbij pakken. Ja. Ook goed, letten er maar doorheen of wat dan ik. Gewoon doorheen gooien. Oké, ja, dat zit lekker op. Kom maar. Ja, doe maar. Kom maar, doe weer. Oh, die mooie gimpen. Ja, maak het niks. Beetje wetter roer horen, beetje wetter roer horen. Ja, het is nog wel hierop. Kun je het lezen? Nee, bijna. Zie je de grote beer in de tuin? Achter het museum, daar vind je een touw in skeren en een Touw, een skeren en een kaai. Wat is een kaai? sleutel. En een kaai. Een sleutel. Oké. De grote beer, doe maar. In er maar heen. Een skeren. Ja, er zit nog meer, dus Oké, ja, Oh, ja. zit nog meer. neem het touw en de kaai mee naar de boekenkast in het museum. Nou, naar de beerta. Links jou. Ja, ja, dat is Ja, Ja, hier. oké. Oké. Huppakee. Ja. Ik heb het. En een Ja, kaai. de kaai, hè? De sleutel ik mooi nemen. Ja, Ja, touw mooi nemen. Ik neem alles op. Ja, doe maar. Rustig aan. nee, rustig om, wat is dat voor maar tip? ze moeten de schonk net breken. Nee, Oh. dat is exact. Er komt denk ik nog een opdracht 2, bedoel. Ja, Doe maar. zeker. Opdracht 2. Vind het goede boek terug te meten met je touw. Meet vanuit de linkerkant van de boekenkast in het vierde van de omstrek van de BM. Meid het boek los en als het in de hand had, stop het de tier. Oké. Oké, Doe maar. Ja? Het is een beetje vervelend bij het meten van het boek, want ik dacht nou vanaf bij met het meten. Eerst alles in de helft vouwen, het touw. Oh, zwaar. Ja, ik snap hem. En dan nog een keer in het hand vouwen. En dan gaat het kwaad. Ja? Ja? Vanaf de linkerkant. Dit is het boek. Ja, ik heb hem. Ja! Pak het boek en let de camera zien. Ja, stop de tiert, jongens. Oh. Oh, wauw. Ik denk dat het wel goed ging. En daar is Hieke. Nou, Hieke, hoe ging het? Ja, ging goed. Ja, ging goed? Ja. Hartstikke fijn. Nou, laten we even zien naar die tiert. Wat is de tiert van Hieke? Even zien. 1 minuut, 2 minuten, 3 minuten, 4 minuut 15. Zo, goed zo. Hey. Nou, en dan is het nou aan Dianet. 4 15, wat denkt? Is die tiert te verslaan? Vast toch? Vet man. Nou, heel soort succes. Oké, Annette, kist jou eens jaren. Ja. Mooi zo. Doosje is nu aan de vakkant van het museum. En Hieke heeft het niet gekregen echt heel erg goed dienen. En dan daar nou de taak om die tiert van Hieke in elk geval te verbeteren. Want daar gaat het uiteindelijk om. Ja, ik snap het. Hartstikke mooi. Nou, ik tel hoor en dan moet je het ook los. 3, 2, 1 en start. Daar zit ze. Even een beetje onmoedigje. Oh, Jidde. Ja, Je meidje. poetsen. Ja, Ja, lekker hè? dat piepen we wel voort. Ik ben wel wat gestrest, maar verder gang we op zich gang we goed. Achter het museum daar, Visto. Wat zit er? We beginnen dan even in Hamer, al even water doen. Nou, nog een keer lezen. Ja, nou... Ah! Daar zit er niks meer van! Ik raad Hugo in paniek bij iets, dus Geet wel om tijd, hè? ja! Ja. Ik kan niks meer lezen! Nou, beginnen, want geet om tijd. Mijn broek is helemaal vies! Ja, helemaal niks. Die kunnen we weer in de Nee, was maar dat zien. wil ik en dat is mijn eigen broek, kom op! Ja, het is goed met die. Ja, ik lees er niks meer van, maar ik kan niet leggen! Hey, net zo razen. Die broek die weer, nou net echt nee, maar ik ben er wel wat gehecht om. En toen heb je die modder en dat spat er overal bij op, een beetje gezicht en overal spat het bij op. Dus dat vond ik net zo leuk, maar... Nee,
boekenkasten in het museum. Oké, draven. Huppakee. Nee, Wim! Knip het touw los. Oké. En dan voel er iets, maar wat is dat? Oh, dat is oké. Gaan we naar binnen. Huppakee. Ik zag het al. Van die nije broek? Die nije broek zag het nou al, hoor. En toen ging ik naar binnen, naar de boekenkast. Toen ging ik hem via van touw dienen. En toen ging ik steeds het verkeerde boek, dus het wie steeds weer mis. Waarom moet dat nou net? Nee, dat weet ik niet. Maar rustig blijven. Daar is het verkeerde boek. Nee, rustig blijven. Ja, of is het... Nee, hier is net hiervan. Past het, sleutel? Rustig blijven. Rustig blijven. Nog een keer meten. Nee, rustig blijven. Is je hiervan? Ja. Ja, pak het boek en stop de tiert. Nee, net. Voldaan eigenlijk wel. Ja, het ging wel goed. Nou achteraf, ik dacht van het gaat mis, maar nou denk ik van het gaat nou goed. En daar is Annette weer. Annette, heel nog weer oppoetsen, hè? Weer helemaal skeer maken. Want hoe gaat het? Nou, het ging wel goed. Het ging wel goed. Wie even ziekje, hè? Wat de tekst precies wie op het bordes. Ja, en ik maakte mezelf helemaal vies en zo. Het ging net helemaal goed, maar uiteindelijk lukt het. Nou, laten we gauw zien naar de tiert van Annette. Want Fjouwer Fiefjen, dat is de tiert van Hieke. Annette het Fjouwer Fief 444. En dat betekent dus dat Team Reert deze eerste ronde wint. Lok maar eens. Ja. Even een high five met Beppe, dat is altijd mooi. Team Reert krijgt de eerste 10 seconden vardeal voor uiteindelijk de grote finale. Voordat we losgaan met ronde 2, krijg je hem nou eerst een rondleiding van Marianne Brouw. We zijn in Museum Martena, dus gebouwd in 1505 door Hessel van Martena. Dus het gebouw is ook naar hem genoemd. We hebben een vitrine over Jelle Banga. Die was een heel beroemde dokter in Franeker. Hij heeft heel erg veel kinderen op de wereld gezet. Jan Hannema was een volwassen man, maar hij was een dwerg. Hij stond op allerlei spannende kermissen en circussen en daar deed hij imitaties van admiraals en beroemde mensen en daar verdiende hij zijn geld mee. Dit is de universiteitszaal. Deze zaal is helemaal gewijd aan de Universiteit van Franeker. En deze mannen, dat zijn voor een groot deel theologen. Dus professoren in de godsdienst. In de tweede ronde testen we de pakers en de beppers wat ze opstutsen in het museum. Dat doen we mij multiple choice vragen, A, B of C. En het tweede gedeelte van deze tweede ronde, dat zijn dan iepen vragen. En dan kun je de zogenaamde no-doku inzetten en die verdubbelt dan de punten. We beginnen dus met de multiple choice vragen. Pakert Seert en Beppe Betty, ben je in de klaar voor? Ja. Ja hoor. Hartstikke mooi. We beginnen bij de allereerste vraag en per goed antwoord krijg je hem dus 1 punt. En help van de familie is net tastien. Vraag 1. Wat voor faculteit wie van de Frenchester Universiteit het allerbelangrijkst? Wie dat A, de vrije kunsten? Wie dat B, de faculteit van de theologie? Of C, Rjochten? A, B of C? Ja, alleen maar los. Seert, nog een keer. Ja, B en B. En theologie is correct, Jer. Want het H-doel wie het opleiden van de predikanten. Hokkervak kon je in Frenchit net studeren. Is het A, geschiedenis, B, geneeskunde of C, economie? A, B of C? Drukken, ik zag een C en ik zag een C. Allebei de goed, economie. Goed zo. Professor Loré joeg wiskunde. En hij wiest op zijn portret naar een voorwerp. Maar wat voor voorwerp is dat eigenlijk? Is het A, een ierglobe, B, een hemelglobe of C, een model van een planeet? Huppakee. Ik zag een C en ik zag een B. En het goede antwoord is een hemelglobe, B. Punten voor Betty. Wat is een xylotheek? Is het A, een sammeling hout, B, een verzameling boeken of C, een verzameling muziekinstrumenten? Betty, dus is A en het goede antwoord is A. En Seert had het fout. Seert toch boeken. Doet de Frenchester Universiteit oprichten waard, wie er nog maar 1 oren universiteit in de Nederlanden. Maar waar stier die universiteit? Is dat A, in Leiden, B, in Amsterdam of C, dat wie in Hudderwijk? Drukken. Betty, waar wacht je op? A. En het goede antwoord is A, Leiden. Prima. Even een tussenstand. Na de multiple choice ronde. Seert het er draaien. En Betty, Team Reert,
Je hebt geen onderleiding, maar 5 punten. Zo is goed, hè? En dan zag je de multiple choice vragen. Nou beginnen we met de iepen-vragen. Dus let goed op, paketseert en Beppe Betty. Trouwens, help is no van no voltastingen. En je moet nou ook de no-doekoe inzetten. Die verdubbelt de punten. Dus per goed antwoord krijg je hem 2 punten. Maar zet je de no-doekoe in, krijg je de 4 punten. Zit, druk eens op de knop. Pling. Zo van, ja, je had een beetje bij de universiteit, hè, een beetje Wiki de Viking. Pling, hij had een idee. Paketseert had een idee. En wat is het loert wat bij hem jet? Betty. Zo, nou, wat is dat? Nou, ik denk een boek. Een boek. Het loert van een boek. Houten boek. En dat jet vanzelfs bij de universiteit, hè, de Universiteit van Friendship. Oké, komt vraag 1. Waarom was de Friendship Universiteit in 1811 de dwarren sluiten? Huppakee, Omdat er geen studenten meer in. Omdat er geen studenten meer waren. Ja, prima, her. De Franse oerhiet die in Nederland de baas wie, die woedde net langer van betellen. Annemarie van Schuurman volgt haar colleges op een hele bijzondere manier. Hoe? Maar er is drukt. En, ho, stop, want ik zag er nou doekoe. Dat verdubbelt de punten. Nou, Betty. Achter een zwart doekje maar een spleetje erin. Want anders werden de man te volle oudheid. Kijk, absoluut, Jer. Ziet u daar in bikini erachter? Nee, maar zij weer de enigste vrouw. Oké, zo gaan zo. Nou, helemaal correct. Want ze volgen de colleges achter een gedienwaai. En de punten, dat betekent dus 4 punten erbij varieert. In Hokker Eeuw libbe Annemarie van Schuurman. Er wordt drukt. Pling! Want Seert had een idee. Wil je er een doek in zetten? Ja, kan wel. Ah, nou, oké. Een gokje in het leven. Nou, zeg het maar. In welke eeuw? Meer van een jongetje in de eeuw. De jongetje in de eeuw. Nou, helaas. Seert, dat kan ik net goed rekenen. Polly, je hebt nog wat? Zandje in de eeuw. De zandje in de eeuw. Hoe is het mogelijk? En waar gaan de punten naar Jimta? Laatste vraag van deze tweede ronde. Annemarie van Schuurman wie de eerste vrouwelijke student in de Nederland. Aan Hokker Universiteit studeerde zij. En, daar is hij weer. Dat moet Seert wezen. Nou, het Seert. Even hoe lezen? Universiteit. Ja? Studeerde aan de Universiteit van Leiden. Leiden. Wat denk je? Is het goed? Dacht ik al. Nou, ik denk het net. Nee. Oh, nou, dan komen ze weer, hè? Het komt het gevaar uit de Redenhoeken. Nou, zeg het maar. Utrecht. Utrecht, ja, ja. En Utrecht is het... Ik ken het niet helpen. Hier zit het. Hier, daar zit het. Ja, dan laten we door. Ja. En dit weer de laatste vraag van deze tweede ronde. En dan zien we naar de eindstand van deze tweede ronde. En dan zorgen we dat de familie Pol had strijdpunten, maar de familie Van der Veen, die wint deze tweede ronde, maar is 13 punten. Lokweeske. En wat betekent het dan voor de finale? Dat betekent in elk geval dat je er 10 punten bij krijgt, bonusseconden, en je hem hier een ekkelt zien. En dat brengt dus nu naar 2 ronden de tussenstand van 20 van Jim. En helaas nog 0 van Jim, maar er kan nog van alles. Dat gaat mij heel goed aan, omdat ik het makkelijk onthoud. Nou, die mensen, daar zitten wel wat in. Ja, dat wist ik net, ja, maar... Ja, nee, die ben goed pinter, alle jaar dacht ik, ja. Doe maar eens bescheiden blowen, ja. In de tweede ronde neemt Romke het op Tjin Lutske. En in de tweede ronde is het noodzaak om zo volle mogelijk goede antwoorden te fotograferen met dit tablet. Ja? Per goede foto verdient het 1 punt. En degene die de meeste goede foto's maakt, ja, die wint deze ronde. En daarmee weer 10 belangrijke seconden voor de uiteindelijke finale. Ja, kom maar op. De vrouw van de professor die deze ketting droeg, is ook vastline ergens in dit museum op een schilderij. Zet haar op de foto. Zet hem op. Dankjewel. Ja, doen we. 3, 2, 1 en start! Oh, ze weet ik gelijk al. Dat is het schilderij, net mij. Wist je hem dat? Ja. Ja, dat is hem al. Nou, een knappe foto. Dat is het toilet zeker, dat is het huisje. Ja. Waar ga je heen? Ja, maar... Ik moet de vrouw van de professor halen. Heeft hij een ketting om daarvoor? Nee. Die vrouw! De vrouw! Heeft hij een ketting om? Heeft hij een ketting? Ja, dat snap ik nou. De ketting wie dus van Hieke Sophia Mulder-Zaagmans. Een schilderij van haar man hing het Ekke Museum Martena. Hij was een verneerde professor in de geneeskunde. Bewijs dit bij een foto van zijn ark. Huppakee. Ja? Ze ben goed te dwan. Het is net als zij van, jeetje, dit weet ik al je net, je.
In de vitrine ergens? Wat nog heen je? Oké. Hup, naar vraag draaien. Wat heb je op tiert, hè, Romke? Ja, ja. Huppakee. Ja, we toch rustig aan? Nee, wat is dat nou? De dokters in die tiert broekten als medicijn echt dure kroeren en specerijen. En dat wordt wat vanzelf netjes bewaren. Bewijs dit, mijn foto. Ja, dat ben we wel. Ja, dat zijn die kastjes, inderdaad. Ja. Het is voor de oren meestal niet leuk als die winnen. Dus ja, ik wil het wat lauws winnen. Dat wel. Toch? Camera. Even een rustige fotomaatje. Zo. De Franse dokter Jelle Banga had ook in Frans studeren. Zie je de vitrine op hoe deze arts en let dus maar een foto zien hoe volle baan hij hopen heeft om op de vrouw te komen. Toen nou, let's go. Opzitten. Maak de foto. Hoe volle ben? Hele prota. Ja. Daar is Bangma. Ja, ik weet wel waar. Hier? Ja. Ja. En dan naar rechts. Naar rechts. Erin. In die kamer, dat is links. Naar rechts. Ja, daarin. Oh, jongens. Hij heeft niks aan het houden. Daar is Banga, man. Waar is Banga? Daarachter. Ja. Hester, een van de band die Jelle Banga op een vrouw hielp, maakt een soort furore als de kleinste heer van Europa. Een wonder van de vrouw. Hoe groot wie is een ijs? Maak je een foto van het getal. 21 centimeter. Ja, die staat je voor het naast. Oh, mooi. Het Martena Museum is gebouwd in 1506 als wenning van de edelman Hessel van Martena. Lang had het museum van Tinken West dat zij ook een schilderij van Hessel van Martena hing hier. Maar kwartlien die blikken dat het hier om een schilderij van de Kroatische edelman Hector van Isolani ging. En dus net van Martena. Maak je een foto van dit schilderij. Dat is hier in mijn hoeken. Ja. Wist ik nog wel. Oké. Ik ben bij de hal. De tiert is om. Nou, wat denk je? Heb je het goed in? Wat vond je? Ja, ik vond het wel goed. Ja? Ben je toch wel een beetje grutsk op die huid? Ja. Nou ja, die ronde die gang goed. Nou, dit is spannend, maar waar wint nou deze derde ronde? Is dat Lutske of is het toch echt Romke? Nou jongens, Lip en Sjen, waar het de meeste goede antwoorden? Even Sjen, Romke het er 5 en allebei de gelijk. 5-5. En dat betekent, nevens mij, dat je hem allebei de 10 bonusseconden krijgt. En dat brengt u dan bij de tussenstoon. Lip en Sjen jongens, de tussenstoon op het boord. Inderdaad. Het ridderteam had 30 seconden voordeel en Jim pakt nou de 10 seconden voordeel. Dus het verschil is maar 20 seconden voor de finale. Het kan van alles gebeuren, dus hier mispeer en dan nog verliezen we het eruit, om zo maar te zeggen. Ja, we gaan nu nog een heel iets achter staan en maar aan even bijwerken. En dan gaan we gewoon. Je kunt dus mooi van. On no do beantwoord je dan de volgende vraag. Wat wie een oren namen die een protte broek waard van de Universiteit van Frensje. Mail naar nodo@omroepfriesland.nl en win een goodiepakket. Een van de grootste veroorings in de Republiek, en dus ik in Friesland, is dat de katholieke godsdienst officieel inruilen wordt voor de protestantse. De 60 kleesters in Friesland verliezen daardoor haar functie. En de nieuwe oerhiet eigent hem deze gebouwen en groen Gauta. Uit de opbrengsten van dat kleesterloon wordt onder oren de Universiteit van Frensje betaald. Er moeten nou ook vlug protestantse doemnis komen en die kunnen mooi oplaad worden aan de universiteit. Zo ontstiert er een grote afdeling godsgeleerdheid. Verder kinst er geneeskunde, rechten en letteren en wijsbegeer te studeren. In de finale gaat het om teamwork en het gaat om snelheid. Want de familie die als gauwste kleer is met deze opdracht, die wint deze aflevering van No Do. Maar let op, alle verschillende seconden in de vagina rondes worden pas naar ouderin verrekkenen. Familie van der Veen zit elke nien in positie. Beppe Betty, kun je eens jaren? Ja. Hartstikke mooi. En Hieke, aan de achterkant van het museum, kun je eens goed jaren? Ja, ik jij hem. Hartstikke mooi. Wat heeft jou in de hoorn? Ik heb een piraten-egelapje. Een egelapje, hartstikke mooi. Nou, dat is heel erg belangrijk, want op de Universiteit van Frensje gaat er nogal eens roeg om ta. En dat is echt te zien aan een van de portretten in de universiteitszaal.
Beppe Betty, let goed op. Want Jo maakt de uitziekje, hokker professor, trog een tik op het eeg nog maar de helft schenkin van de werkelijkheid. Lid dan Hieke, maar help van hij het Romke, je jonke mij, het eeglapje wat Ike in de hoorn het bij die professor thuis bezwarretje. Zodra hij dat eeglapje het, dan stopt de tiert. Mooi. 3, 2, 1 en start. Beppe Betty. Ja, ik ben er al. Waar is die professor? Ja. Die voor, ja. Ja. Hoe heet die? Markowitski. Nee, dat is net Fries. Markowski. Nee. Zeg het spellen? Markowski, ja. Oké, nou, dat zie ik je wel op in het boek. Franeker. Dit is Franeker, oké. Markowski. Markowski. M-A-K-O-W. Markowski. Schilkampen, 5. Oké. Hieke, dat Ja. draagt zo het parkje op, hè? Ja, waar moet ik dan in? Nee, moet niet, dat moet niet. Je moet eventjes een beetje waarom gaan. Een breed paad. Je moet een beetje naar links, volgens mij. Er is nog een paard. Hier, dat denk ik. Ja, daar komt Oké, hij. Hieke, rustig aan even. Hieke, rustig aan. Weet ik hier hoe het brechtje? Hieke, blijf even staan, waar best? Ik ben open het brechtje. Als die is juist vreest, waar de schildkampen binnen. Hier is nummer 6, maar ik weet niet welke strijd dit is. Wacht even. Misschien welke strijd. Wacht even, Hieke. Oh, dit is de Schilkampen. Dit is nummer 5, wat is dat ziekje? Hier is nummer 4. Onbelly. En dan? Ja, Iepen en... Hallo. Wat is het? Ik heb een ooglapje. Voor mij? Ja. Stop de tier. Geweldig. Dankjewel. Sesam, ja. Oh, prachtig. Goed zo, Hieke. Goed hier. Mooi. We zijn allemaal, alle jij wel fanatiek. Op het moment dat we het speeltje doen. Dus we doen het maar inzet. Oké. Ben je der Klevaar, familie Pol? Ja, ja. Ja. 3, 2, 1 en start. Paketseert. Ja. Ziet je die professor? Ik ben los. Die is blind nog niet in eegheid. Ja, ik had hem strakjes voor zien. Is dat die... Dat is die Markowski. Markowski. Nijmegen, Maastricht. Waar moeten we heen? Maastricht? Nee, we moeten naar Fransje. Fransje natuurlijk. Markowski. Markowski, zie ik je hem op. Waar is hij? Markowski. Annette Schilkampen, nummer 5. Naar beneden. Huppakee. En trappaatje? Ik vat uit. Oh jee, prop hem er weer in. Waar moest ik nog heen? Schilkampen, nummer 5. Godverdamme, waar ik hier heen? Ik wist het eerst helemaal net en ik maar op een raadse vrij hier. Waar mag ik heen? Naar links, hou de paardje links aan. Links. Ja, die. Links. Ja. Volgens mij was toen richting een brechtje. Ja, daar is een brechtje. Oké. Ja, hoe het brechtje. Hoe de brecht En dan naar links. Naar links. Naar links Ja? en draven blijven. Nummer 5. Kampen nummer 5. Nummer 5. Wat is dit? 5. Bel jongen, bel jongen, bel jongen. Goed zo. Ja, om het eeglapje. Oh, dat eeglapje. Alsjeblieft. Eén grapje. Het is voor u. Is het voor mij? Stop de tier. Goed zo, Famke. Hier ben ik heel blij mee. Hartstikke goed. Het zit erop, de finale. We kunnen er helemaal niet meer over horen. En nu is het wachten op de uitslag van de jury. Familie van der Veen, in het reet. Mike de Tietjen. 1 minuut, 2 minuut, 3 minuut, 38. Is dat genoeg? Dat weet me net. De tiet van familie Pol. Lip Machen. 52, dat is rappen. Maar nu nog de bonusseconden van de jerdere rondes. Bij Jim je er 10 seconden nog. Bij Jim je er 30 seconden nog. Wat betekent dit voor de finale? Waar je er terug naar de hele finale van No Do? En dat is... Blauw! Toch nog blauw! Hoe is het mogelijk, familie Pol? Gefeliciteerd, hè? Huppakee! Ja, dankjewel helemaal. Wil je trouwens meer weten hoe de Friese geschiedenis is? Zorg dan op www.nodo.nl. Tak om wieken sneun, weer een nieuwe oorlevering van No Do. No doei! En proost! Hey! Ja, Fantastisch. Heel blij. Hey.
net toch dat ze Nee, je ik wil vertellen. Ja, nou, hartstikke best. Ja. Ja, ik vond ze wel heel fanatiek. Ja, zeker. Ja. Geluk hebben. Want zij bellen samen aan op nummer 5. Wist net dat ze in een goede Twitter ziet. Die gewoon. Dan ga je hartstikke mazzel. Ja. Dat is mooi, hè? Ja. Dat is, Nee, ik bedoel, ja. En prachtig van hem. We staan nou in de hele finale. Dan zullen we die finale hebben. Ja.